In verband met de Internationale Dag van het Onderwijs 2024 heet het bestuur van de Katholieke Onderwijzersbond KOB gisteren een discussieavond georganiseerd in het hoofdkwartier van de organisatie aan de Burenstraat. Volgens voorzitter Bernice Baron was de avond nodig zodat de leerkrachten hun hart konden luchten. Wat we met deze avond zullen doen, er wordt genotuleerd. En alle actoren, de mensen die we allemaal hebben uitgenodigd, het presidium van het VOLS is aanwezig, het RKBO is aanwezig. We hebben nu ook een school voor jong talent, SJTS. Er is een vertegenwoordiger van hun aanwezig. Iedereen krijgt de notulen van de avond met hetgeen dat wij willen bereiken. Ook het ministerie gaat het ontvangen. En we verwachten niet dat het ministerie het in de lach gaat stoppen. Dat absoluut niet. Als we het niet door middel van stakingen kunnen doen, het lukt niet. Dan moeten we toch wel andere manieren gaan bedenken om het ministerie tenminste te zeggen van hey, we trekken echt wel aan de bel. Want onlangs, ik denk dat u het ook weet, die minister heeft iets aangegeven daar in DNA. Van school tot 3 uur. Laat die minister, hij moest eigenlijk eerst goed gaan nadenken voordat hij dat heeft aangegeven. Baron geeft aan dat het idee om tot 3 uur 's middags lessen te verzorgen zou kunnen als alle faciliteiten in orde zijn. Veranderingen moeten niet worden geïntroduceerd om pas daarna over te gaan praten. Doe het omgekeerde. Maak die dingen in orde en dan kan je zeggen, want zo ga je dan mensen motiveren. Oh ai, we kunnen dan tot 3 uur werken. Want je moet niet vergelijken met het buitenland. In het buitenland is het anders, je hebt keerkoerruimtjes, je hebt alles daar. Hier in Suriname, de klassen van ons hebben niet eens ventilatoren. Laat staan een airco. Dus laat het ministerie daarmee rekening houden. Er zijn geen badkamers waar kinderen zich kunnen opfrissen. Niet alle ouders gaan het zich kunnen permitteren om te kunnen betalen dat die kinderen kunnen eten op school. We hebben geen kantines op geen enkel school. Dus laat het ministerie daarmee rekening houden. Ik wil hiermee volstaan. Baron geeft aan dat de discussieavond eigenlijk op de zaterdag georganiseerd zou worden om alle leerkrachten de gelegenheid te geven hun zegje te doen. De komende activiteiten zullen wel in het weekend plaatsvinden.